Reaching out, I can almost see the place. Holding on with a heart that's frozen in the dark, but I am not afraid. No, I am not afraid. We'll be free, but I don't know where we're going. Alle kinderen en de gezelligheid en de kleurtjes. Ja, gewoon, daar moet je bij zijn. Het feest, de kleuren, vrienden, alles. Er zijn meer colorruns in Nederland, maar wat wij hier doen, wij trekken alles uit de kast om er een feest van te maken. We hebben natuurlijk een super locatie. Ja, Vlissingen leent zich geweldig. Maar ja, dat is niet zo moeilijk met zo'n boulevard, zo'n kustlijn. Ja, en dat is natuurlijk fantastisch. Wie van jullie kan het hardste lopen? Ik heb in 2014 meegedaan, ook afgelopen jaar heb ik meegedaan. Het was super gezellig, ja. Ik sta iets minder ontspannen dan dat jullie denken. Want ik heb net al het hele boulevard afgefietst, want de wind is voor ons niet al te gunstig. In die vorm wel soms wel gunstig, maar ook een beetje link. Dus voor ons is de wind naast de regen toch wel heel belangrijk. Op wie staat u te wachten? Op onze kleindochter, die doet in de rolstoeltje mee en de andere twee gewoon. Ik sta te wachten op mijn man en mijn kleinzoon. En mijn dochter. Ik vind het echt een leuk evenement voor de familie. Het is echt eens een keer dat je met je familie dat allemaal kan doen. Het is heel gezellig, toch? Al de kleurtjes erbij, ja hoor, heel leuk. Het is echt een feestje, mevrouw. Zeker weten, is het echt een feestje. Het is wel heel leuk. Ja. Ik hou van kleuren, maar niet op mij. Ik vind het wel hartstikke leuk. En het is mooi droog weer. Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. En het is echt aanstekelijk. Ja, want je ziet steeds meer kinderen meedoen en volwassenen. Dat is toch heel leuk. We willen dingen organiseren waarbij je merkt dat heel veel mensen het leuk vinden. En stiekem zijn ze ook nog aan het sporten. Want je hoort als de kinderen die gaan trainen met hun ouders. Die zeggen, oh, nou, de ouders, ik moet ineens gaan lopen. En dat is onze doelstelling. Het is geweldig om te doen. Ja. En waarom? Derde keer. Ja, het is gewoon een geweldige sfeer. Leuk, lekker vies. Krijg je het uit je oren of niet? Onder de douche en je bent er zo weer vanaf. Kom helemaal goed. Maar erg leuk. Dus volgend jaar weer? Ik hoop het wel. Ik heb een beetje pijn in mijn knie, want ik was al geblesseerd. Maar ik ga zo weer rennen dan. Hoe gaat het nu? Ja, een stuk beter. Dus die spanning komt eruit, maar het is zo gaaf om tegemoet te lopen. Ik heb dat nog nooit gedaan. Ik ben altijd bezemloper. En dan zie ik dat allemaal binnenkomen en dan heb je helemaal dat je denkt, ja man, dit is zo gaaf. Dus het is wel even pittig, maar het is te gek. Dus het is echt heel mooi. Dus heel blij. Gaan jullie het volgend jaar weer doen? Ja! Gaan
je volgend jaar ook meedoen? Ja. Want dit was de allerleukste dag van je leven. Geweldig!